Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Jannie Dauna. Jannie Dauna Schuil. Zij is vorige week weer thuisgekomen uit het ziekenhuis. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is vandaag mevrouw Muilwijk-Huis, dominee uit Workum. Lector is Renny Niesink. Organist Ernst Walstra. Ons intochtlied is lied 27, vers 1 en 7. Wij zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst toe. Laten we een ogenblik stil zijn om ons persoonlijk voor te bereiden op deze dienst. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en die niet loslaat het werk dat zijn hand eenmaal is begonnen. Genade is u en vrede van God onze Vader en van de Heer Jezus Christus door de Heilige Geest. Amen. Laten we samen bidden. Heer onze God,
U hebt ons uitgenodigd om bij u te komen, om ook samen te komen. U kent ons en weet ook dat er dingen zijn die we aan niemand durven te vertellen. Omdat we ervoor schamen. Of omdat we het gewoon eng vinden. Omdat we ons klein vinden. Of in stilte willen wij dat tegen u zeggen. Om daar los van te komen. Even te parkeren desnoods. Help ons, Heer. Hoor ons bidden. En maak met ons een nieuw begin. U die omziet naar uw volk. En zoekt wat verloren is geraakt. U die wil bevrijden wie in duisternis gevangen zit. Wij komen tot u. Zie ons aan zoals we zijn. Hier of thuis. Of waar dan ook. Wij zijn er. U bent er. Geef ons een goed samen zijn. Hoor ons zo in Jezus' naam. Amen. Laten we met elkaar nu zingen lied 305, 1, 2 en 3. Laten we bidden voor de opening van Gods woord. Heer onze God, wij bidden u, zend uw licht, zend uw geest, verlicht onze oren, onze stand, ons gevoel, om uw woorden te verstaan. Geef dat wij ze zo horen, dat we er ook wat mee kunnen. Of onszelf vragen gaan stellen. Waarom denk ik? Waarom doe ik zo? Heer, uw woord geeft ons zoveel om over na te denken. Om hoe wij verder kunnen. Om hoe wij in het leven staan. Zouden kunnen staan. En uw geest die ons de kracht daarvoor wil geven. Help ons dat ook daar vandaag weer een prikkel in ons doorgaat. Dat we straks weggaan. We gaan ervoor. Hoor ons zo in Jezus' naam. Amen. Voor u zal nu gelezen worden Jesaja 12.
En laten we daarna met elkaar zingen lied 101, 2 en 4. Oh, ik had hem hier opengelegd, maar u gaat daar staan. Oh, ja, ik heb hier een microfoon, anders horen ze me niet. Hoor dan nu het woord uit Jesaja 12, de versen 1 tot en met 6. Een loflied. Op die dag zul je zeggen, ik zal u loven, Heer. U bent woedend op mij geweest, maar uw toorn is geweken. U troost mij. God, Hij is mijn redder. Ik heb een vast vertrouwen. Ik wankel niet, want de Heer is mijn sterkte. Hij is mijn beschermer. Hij heeft mij redding gebracht. Vol vreugde zullen jullie water putten uit de bron van de redding. Op die dag zullen jullie zeggen, loof de Heer, roep zijn naam uit, maak alle volken zijn daden bekend en verkondig zijn verheven naam. Zing een lied voor de Heer, wonderbaarlijk zijn zijn daden, laat heel de aarde dit weten. Jubel en juich, inwoners van Zion, want groot is de Heilige van Israël, die in jullie midden woont. Dat zingen we nu. Lees ik u nu uit het Nieuwe Testament, Mattheüs 9 vanaf 35 tot 10 vers 15. Uitzending van de 12. Jezus trok langs alle steden en dorpen. Hij gaf er onderricht in de synagogen en verkondigde het nieuwe nieuws van het koninkrijk en genas iedere zieke en elke kwaal. Toen hij de mensenmenigte zag, voelde hij medelijden met hen, omdat ze er uitgeput en hulpeloos uitzagen, als schapen zonder herder. Hij zei tegen zijn leerlingen, de oogst is groot,
maar er zijn weinig arbeiders. Vraag dus de eigenaars van de oogst of hij arbeiders wil sturen om de oogst binnen te halen. Daarop riep hij zijn 12 leerlingen bij zich en gaf hen de macht om onreine geesten uit te drijven en iedere ziekte en elke kwaal te genezen. Dit zijn de namen van de 12 apostelen. Als eerste Simon, die Petrus genoemd wordt, en zijn broer Andreas. Jacobus, de zoon van Zebedeus, en zijn broer Johannes. Filippus en Bartholomeus, Thomas en de tollenaar Matthäus. Jacobus, de zoon van Alfeus, en Thaddeus. En tenslotte Simon Cananus en Judas Iscariot, die hem zou uitleveren. Deze 12 zond Jezus uit en hij gaf hen de volgende instructies. Sla niet de weg naar de heidenen in en bezoek geen Samaritaanse stad. Ga liever op zoek naar de verloren schapen van het volk Israël. Ga op weg en verkondig. Het koninkrijk van de hemel is nabij. Genees zieken, wek doden op en maak mensen die aan huidvraat lijden rein en drijf demonen uit. Om niet hebben jullie ontvangen, om niet moeten jullie geven. Neem in je beurs geen gouden, zilveren of koperen munten mee. Schaf je voor onderweg geen reistas aan, geen extra kleren, geen sandalen en geen stok. Want een arbeider is het waard dat er in zijn onderhoud wordt voorzien. In elke stad en in elk dorp waar je komt, moet je uitzoeken wie het waard is je te ontvangen. Blijf dan daar tot je weer verder gaat. Groet de bewoners van het huis dat je binnengaat. Laat vrede over het huis komen als het dat waard is. Maar als dat het niet waard is, laat dan die vrede naar je terugkeren. En als je ze niet wilt ontvangen, noch naar je woorden willen luisteren, verlaat dan dat huis of die stad en schud het stof van je voeten. Ik verzeker jullie, de dag van het oordeel zal voor het land van Sodom en Gomorra draaglijker zijn dan voor die stad. Zingen we met elkaar lied 816, de versen 1, 2 en 4.
Zullen we na het orgelspel, na de verkondiging met elkaar de geloofsbelijdenis zingen en als dat kan, staan we. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Wat zeg je zoal bij binnenkomst of bij het weggaan? Hoi, goeiedag, ajus. Als je in Oostenrijk in de bergen loopt, dan word je vaak begroet met Grüß Gott. Ja, dan denk je op een gegeven moment ook wel, ik weet het wel, Grüß Gott, maar het is wel heel goed bedoeld natuurlijk. Joden zeggen bij binnenkomst Shalom, vrede. Op het groeten kom ik zo nog terug. Eerst een aanloopje. Jezus weet dat zijn tijd er bijna op zit. Jezus, die de voorgaande jaren bezig is geweest om zijn leerlingen voor te bereiden op de periode dat hij niet meer in hun midden zal zijn. Jezus die wil dat zijn werk voortgezet wordt. Jezus, zo kunnen we lezen, die rondtrok, leerde, evangeliseerde en genas. Jezus ging bij de mensen langs. Ook kwamen mensen spontaan naar Jezus toe. Of ze werden bij hem gebracht. Of kwam hen tegemoet. Jezus verkondigde ook het goede nieuws van het koninkrijk van God. Het rijk van harmonie en vrede. Dat wil zeggen, harmonie met God, met jezelf en met je omgeving. Het rijk waar alles wat als negatief ervaren wordt, er niet meer zal zijn. Het rijk waar ieder die in God gelooft, deel zal van uitmaken en dan mee zal werken. Door zijn woorden en optreden heeft Jezus al iets laten zien hoe het zal worden als het rijk compleet zal zijn. Jezus bereidt zijn leerlingen voor op een zelfstandig functioneren als hij er niet meer is. Dan worden zij van leerlingen apostelen, gezondenen. Als Jezus de mensen ziet die uitgeput en hulpeloos zijn, dan gaat dat hem aan het hart. Hier moet ingegrepen worden. Maar vanwege de beperking van zijn lichamelijkheid, dat zijn lichamelijkheid die eenmaal met zich meebrengt, en het vooruitzicht van zijn heengaan, heeft Jezus mensen uitgekozen om als zijn vertegenwoordigers op pad te gaan. Daarom zendt hij zijn mensen als gevolmachtigd op pad. Ze zullen zijn afgezanten zijn. Wanneer iemand in die tijd ergens moest zijn, maar daartoe niet in de gelegenheid was, kon een afgezant gestuurd worden die de plaats van de zender innam. Een Joodse rechtsregel luidt dan ook: een afgezant is als de zender. Een afgezant ontving volmacht van de zender, maar was ook verantwoording schuldig aan de zender. Jezus ziet de mensen als schapen die geen herder hebben. De schapen die al grazend zomaar in de sloot kunnen belanden en er op eigen kracht niet uitkomen omdat hun vacht volgezogen is met water. En als je een beest eruit wilt trekken, dan werkt hij nog niet mee ook. Of op de rug in een greppel belandt, er niet op eigen kracht uitkomt en met de poot omhoog, u kent dat wel. En het lukt dan niet om op een poten te komen staan. Het moet niet te lang duren, want anders is het eind in zicht. Schapen die iemand nodig hebben om een plek te vinden waar gras is, of een schuur om te schuilen tegen. Maar ondertussen hebben de schapen ook best wel vrijheid. De herders zitten echt niet op hun nek. Jezus die, als hij de mensen ziet, als schapen zonder herder. Jezus heeft medelijden met hen. In de vorige vertaling stond met ontferming bewogen. Een vertaling waarin naar mijn idee meer warmte, betrokkenheid zit. Hij ziet, en je hebt te zien en zien. Je hebt zien als observeren en benoem je alleen wat je ziet. Je interpreteert niets.
En je hebt zien in de betekenis van doorzien. Verder zien dan alleen de buitenkant. Jezus ziet dat ze uitgeput en hulpeloos zijn. Hij ziet de mensen die dolende zijn. Mensen die ongemerkt vastgelopen zijn. Mensen die over hun grenzen gegaan zijn. Mensen die volgezogen zijn met. Mensen die machteloos liggen te trappelen. Mensen die geen rust kunnen vinden totdat ze een bepaald levensniveau bereikt hebben. Niemand die hen tijdig de grenzen aangeeft. En zelf is het dan ook niet gelukt. Niemand bij wie ze terecht kunnen, omdat ze het allemaal zelf denken te moeten doen. En met die onrust en eigen gereidheid zullen er zeker ook kwaaltjes gekomen zijn. Geest en lichaam zijn nog steeds niet te scheiden. Vrijheid is een groot goed. Maar vrijheid vraagt ook veel zelfkennis en verantwoordelijkheidsgevoel. Wat is goed voor je? Wat is goed voor je omgeving? Want je bent tenslotte niet alleen. Hoe waardevol vrijheid ook is, mensen hebben toch een richtsnoer nodig. Een leider, of hoe je dat ook in wilt vullen, die hen helpt hun weg te zoeken. Hun grenzen aan te geven. In zijn apostelen of afgezanten, mensen van allerlei komaf en ieder met een verschillend karakter, met verschillende gaven, zou dus Jezus zelf tot de mensen komen. Zo wordt Jezus' opdracht doorgegeven. Jezus gaf zijn leerlingen macht in de zin van volmacht. En ons dus ook. Want zo geeft hij ook dat zendbevel later. Allemaal. Jezus stuurde mensen die lange tijd met hem opgetrokken zijn op pad. Mensen die ervaren hebben hoe Jezus in het leven staat. Hoe hij met de mensen omging. Ze krijgen de opdracht er helemaal te zijn voor de mensen. Zoals hij er ook was voor de mensen. Naar hen te luisteren. Hen te leren over wie God werkelijk is. Hen te genezen. In elk geval draagt Jezus de leerlingen op dat, wanneer ze ergens binnenkomen, de vrede over het huis zullen wensen. Shalom. Vrede met u. Een ontwapenend gebaar. Je zou het zelfs zegenen kunnen noemen. Want zegenen betekent ten diepste groeten. Het beste met iemand voor hebben. Heel ontwapenend. Ik kom bij je binnen, of ik wil bij je binnenkomen. Niet om mijzelf te bewijzen, niet om een staaltje machtsvertoon tentoon te spreiden, maar om hier de rust en de vrede die God je gunt, omdat hij om je geeft, te geven. Daar wil ik je mee bekendmaken. En dan is het best wel moeilijk als mensen die dat niet willen zien, je op de stoep laten staan. Zo kan het gebeuren dat mensen die belijdenis hebben gedaan, in de kerk een huwelijk hebben laten bevestigen en inzegenen, hun kinderen hebben laten dopen, misschien zelfs wel in de kerkraad hebben gezeten. Gewoon lid zijn, toch geen contact met de kerk meer willen hebben. Een goedwillende betrokken ouderling of contactpersoon bij de deur laten staan. Geen belangstelling. En je ziet ze ook nooit. En soms tegen het onbeschaamde af, met namens de kerk, namens God, tijd en energie in hen, die anderen willen steken, afschepen. Menig ouderling of kerkbetrokkenen herkent dat. Wat is dat toch? Ik weet het niet, ik vraag me echt af. Wel lid blijven, maar er verder niks mee willen doen. Geen mensen van de club waartoe je behoort willen ontvangen of maar een gesprek mee willen voeren over.
Geen gesprek over jezelf of over het geloof. Of over al de twijfels die je hebt. Hoe kun je dan van hart tot hart spreken als je het niet goed weet? Want wie weet het wel goed? Als je allebei kunt zoeken. Vroeger, toen was ik er helemaal bij, maar nu, het zegt me niks meer. Ja, dat kan. Maar dat je dan je medegelovige of medelid afscheept. Als je op de voetbal zit, dan kun je toch ook niet tegen je teamgenoten zeggen, bij jou speel ik niet. Je moet het met elkaar doen en samen het spel spelen. En zo moeten de apostelen, de afgezanten, eerst naar hun eigen volksgenoten. Niet naar de heiden of Samaritanen, het melkvolk, het mengvolk van Joden en heiden, maar naar hun eigen volk. Ze moesten eerst maar eens gaan naar mensen die van huis uit best wel het een en ander wisten. Die de geloofstaal van huis uit meegekregen hadden. Later is het uitgebreid naar alle volken. Ze moesten ergens beginnen. Heel ontwapenend, met de vredegroet. Je kunt beroerde binnenkomen. Maar dan nog, ondanks hun ontwapenend optreden, het binnenkomen met een groet die echt wel wat meer is dan een hoi of een goeiedag, maar een groet met een inhoud, dan nog moeten de apostelen er rekening mee houden dat ze niet overal welkom zullen zijn. En zo kom ik weer terug bij de kudde schapen. Schapen vinden het op een gegeven moment ook moeilijk om weer bij de kudde te horen. Ze moesten luisteren naar de wil en de stem van de herder. Ook al zijn ze in hun leven vastgelopen, liggen ze te trappelen of hangen ze in die sloot. Hebben ze allerlei beschadigingen aan de poten opgelopen. Als de herder komt en het op wil pakken of beet wil pakken, zullen ze zich verzetten. En zo blijven ze met zere plekken rondlopen die zonder behandeling niet zullen genezen. Het ligt trouwens ook in de aard van elk mens of dier dat hij zijn arm of been, om maar wat te noemen, automatisch terugtrekt wanneer die behandeld moet worden. Dat is gewoon een reflex. En dat kunnen we ook doorvertalen naar het binnenste van een mens. Je mag het ziel noemen, je mag het geweten noemen, je mag het hart noemen, je mag het herinneringen noemen, je mag het gevoel noemen. De een laat zich aanspreken. Laat een ander toe in zijn of haar leven en vervolgens ook helpen. Een ander wijst elke goed bedoelde hulp af. Niet ieder mens is aanspreekbaar of bereikbaar op zijn of haar kwetsbare punten. Ook al beperken die hem of haar. Leggen die hem of haar lam. Doen die hem of haar over zijn of haar grenzen gaan en vastlopen. Brengen die hem of haar in de problemen. Er wordt heel veel geklaagd, genoemd over eenzaamheid. Een groot leed, eenzaamheid. En toch, ook als predikant, merk je het, dat je vaak bij mensen niet binnen hoeft te komen. Als je wat organiseert, komen mensen niet. Eenzaamheid. Wat willen mensen? Zo moeilijk om de drempel over te komen. Dat kan, hè? Als je het niet gewend bent, de drempel wordt steeds hoger. En als je aan de deur komt, nee, toch niet. Lastig. Ja, je gaat geen voet tussen de deur zetten. Hoe kom je bij elkaar? Wees blij dat mensen naar je om willen zien. Ook al komen de apostelen ontwapenend binnen, met de groet die vrede brengt, zullen ze toch wel eens de deur gewezen worden. Maar daardoor moeten de apostelen zich niet lam laten leggen.
Jezus zegt hen dat ze dat in een opdracht moeten incalculeren. Mensen die niet open voor hun boodschap staan, daarbij niet per se hun persoon, maar uiteindelijk Jezus zelf afwezen. Daar heeft hij ook ervaring mee. Jezus probeerde de discipelen dan duidelijk te maken dat ze dat dan bij die mensen moeten laten. Het de verantwoordelijkheid van die mensen is. Hij moedigde de leerlingen aan om er niet meteen het bijltje helemaal bij neer te gooien, maar dat ze het stof van de schoenen moeten schudden en verder moeten gaan. Zoals Joden na in contact geweest te zijn met heidenen in een heidens gebied, bij het verlaten van dat gebied het stof van de schoenen moeten schudden. Zo mogen de apostelen dat bij hun geloofsgenoten doen, volksgenoten doen. Als iets echt geen haalbare kaart is, als mensen echt niet openstaan, kun je dan beter je energie niet gebruiken voor andere mensen die er wel openstaan. Ook al hoort ze niet meer bij de kring die ingeschreven staat. Soms moet je projecten, soms moet je mensen loslaten. Voor jezelf, om overeind te blijven. Voor anderen, voor wie je dan bereikbaar wordt. Om verder te kunnen. Hoe jammer dat ook is, hoezeer het ook kan doen. Dat mensen niets met jou, de kerk, Jezus, te maken willen hebben. Laat de vrede die jullie de mensen toewensen tot jullie terugkeren. Dat wil zeggen, de leerlingen mogen er verdriet om hebben. Om de mensen zelf ten eerste natuurlijk. Joh, weet wat je mist. Ouders, kinderen, we kennen het allemaal. Je kan er verdriet om hebben. Maar we weten allemaal wel, hameren werkt averechts. En dan hoef je ook niet de oorzaak alleen bij jezelf te zoeken. Het ligt aan de opvoeding. Oh, er gaan zeker dingen fout in de opvoeding, bij wie niet. Maar het is te groot om het alleen bij jezelf te zoeken. Het ligt ook zeker aan de onbereikbaarheid, de lauwheid, de wereld om ons heen, of welk woord je er ook in wilt vullen van de mensen. Het is goed om naar elkaar om te zien, om elkaar warmte te geven, om elkaar te laten zien en soms ook te laten voelen. Ik ben er voor je, ik ben voor een goed gesprek. Je mag klagen, je mag mopperen, je mag je twijfels uiten. Je mag bij me uithuilen, je mag je moeder hoofd op mijn schouder leggen. Je verdient een schouderklopje, een aai over je bol en ga zo maar door. Voor christenen zou het normaal moeten zijn om elkaar de vredegroet te brengen. Ook al zien we die anderen in eerste instantie misschien niet staan, niet zitten. Of zien die anderen ons niet staan en niet zitten. Dat is dan best wel lastig natuurlijk, als een ander jou niet ziet staan, om toch de vredegroet te brengen. Dan moet je wel een drempel over. Maar wat kost het je? Iemand de vredegroet brengen. Toen Jezus de mensen zag, was hij met ontferming bewogen. Zo naar mensen kijken. Omdat hij verder zag naar de buitenkant. Een vredegroet. Een blijk van, ik zie jou. Amen.
Laten we danken en bidden. We danken u, om Heere God, dat u ons nabij wilt zijn als de Vader, die naar ons omziet en zich liefdevol ontfermt. Als de Zoon, die in onze wereld is neergedaald en alle donkerte overwonnen heeft. Dat de Heilige Geest, die ons in nabijheid doet verstaan, ons inspireert en corrigeert en de weg ten leven wijst. Wij bidden u, Heer, om geloof, vertrouwen in uw toekomst. Wij bidden u voor de doorwerking van uw geest in ons leven. Laat er ruimte, aandacht en liefde zijn in deze gemeente en voor ieder die op onze weg komt. U heeft ons een opdracht gegeven om de vredegroet te brengen. En toen wist u al, dat zal niet altijd makkelijk zijn. En we weten het ook, dat mensen daar op stuk gelopen zijn in het werk voor uw kerk. Zo teleurgesteld in mensen die zo negatief of lauw reageren. Wij bidden u voor hen die teleurgesteld zijn. Teleurgesteld in het geloof, omdat het niet bracht wat ze hoopten, terwijl het zo reëel leek. Omdat ze teleurgesteld zijn in mensen, in kerkmensen. Dat zij mensen ontmoeten die echt naar hen omzien. Die ruimte voor hen hebben. Voor hun negatieve ervaringen. Voor hun pijn. Voor hun boosheid. Voor hun eenzaamheid. We bidden u voor al die ouders die er verdriet om hebben. Dat de kinderen het geloof hebben gelaten voor wat het is. Het zegt nog niks meer. Of misschien nog wel wat, maar de pijn die het met zich mee kan brengen. Wat hebben we verkeerd gedaan? God, geef hen vrede. Dat ze, ook al weten ze dat ze vast wel dingen verkeerd gedaan hebben. Want geen mens is volmaakt. Maar dat er ook iets is van deze tijd. Er ook iets is waar kinderen zelf op een gegeven moment een verantwoordelijkheid voor moeten nemen. Wij bidden u dat de harmonie wel blijft. Zodat ze voor elkaar gewoon bereikbaar blijven zijn. Er altijd zullen zijn als er gesproken kan worden. We bidden voor hen die vervolgd worden om het geloof. Mensen die zoveel voor over moeten hebben om alsjeblieft te kunnen geloven. Om te kunnen samenkomen. Wat gedragen wij ons in Nederland als verwende nesten. Wij die niet eens de moeite nemen om te komen. We geloven wel, maar ik heb de kerk niet nodig. En zij riskeren zoveel. Dan zien we toch dat het geloof zo waardevol is. Dat medegelovigen zo waardevol zijn. Om elkaar op te bouwen, aan te horen, te bemoedigen. We bidden u voor mensen die op de vlucht zijn. Op de vlucht voor zichzelf. Dat ze niet zijn wie ze graag hadden willen zijn. En maar blijven gedragen alsof ze een ander zijn. Mensen die op hun tenen lopen. Mensen die vluchten voor huiselijk geweld. Mensen die vluchten voor hun verantwoordelijkheid. Mensen die vluchten voor mensen die ze niet eens kennen. Omdat ze in een land wonen waar oorlog is en daar eenmaal gevochten wordt. God, dat zou het mooi zijn. Dat dat een keer op zou houden. Dat mensen die elkaar niet eens kennen, op zouden houden. Om te schieten en te bombarderen. Dat de leidinggevenden hun grenzen gaan leren kennen. Dat ze niet zomaar andermans levens en bezittingen kapot kunnen schieten. We bidden voor mensen die bang zijn. Bang misschien voor hun eigen gedrag. Bang voor de eenzaamheid. Bang voor de pijn die komen gaat vanwege een ziekte of een afscheid.
bidden nu voor mensen die rouw dragen, kort geleden, of misschien wat langer. Wat omstanders wel als normaal vinden, maar zij nog zo diep ervaren. Vooral ook soms als het mooi weer is. Al die echtparen ziet fietsen of wandelen. En dan zit jij in je tuin. Dat we ook oog voor hen hebben. Wij bidden nu voor al die scholieren die deze week te horen hebben gekregen dat ze door kunnen gaan. Door kunnen gaan naar een nieuwe studie of werk. Maar bidden ook voor hen die voor de kiezer hebben gekregen dat ze nog een jaar over moeten doen. Een hard gelach. Maar toch ook een kans om het nog een keertje te mogen overdoen. Om een jaartje later verder te gaan. Wilt u hen na die eerste teleurstelling de veerkracht geven om toch met goede moed het nieuwe schooljaar tegemoet te gaan. In stilte leggen wij u voor wat wij u graag zouden willen zeggen. Zo bidden wij u samen, onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Nu het moment van de collecte. En zullen we daarna met elkaar zingen lied 418, 1, 2 en 3.
Dat klonk goed. Ontvangt, voordat u van u heen gaat, de zegen van de Heer, als teken dat Hij met u verder wil gaan. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de verbondenheid met de Heilige Geest, zij met u allen.